Reflections at the End of Spring. Ik heb dit stukje geschreven in mijn studiekamer in Sint Maartenslaten. En ik heb daar een prachtig uitzicht over de Leie. En op het einde van de lente kwam deze melodie plots in mijn hoofd. En ik moest nadenken over alles wat er gebeurd was. Over alle concerten die ik had gespeeld, de reis die ik had gemaakt. En vooral keek ik heel erg uit naar de zomer. En dan kwam plots deze hele rustige melodie in mij op. Zoals jullie kunnen zien, heb ik mijn handen niet verplaatst. We spelen onze eerste noot, de mi, met de duim. En onze eerste noot in de linkerhand, de re, met de tweede vinger. Kijk, en alles kan mooi blijven staan hier op die eerste paar maten van dat stukje. Nu, we zijn natuurlijk al heel blij als we de juiste noten spelen, maar we worden helemaal gelukkig als we er ook muziek mee kunnen maken. Heel belangrijk, in heel veel van mijn muziek zit een herhaling in, maar een herhaling is, tot tegenstelling wat we soms denken, niet gewoon hetzelfde spelen, maar dezelfde noten met een andere intentie spelen. En ik vind het niet nodig als componist om daar dan een nieuwe dynamiek bij te zetten. Ik ga ervan uit dat we dat zelf voelen als mens. Kijk, de eerste twee maten zijn qua notenbeeld identiek, maar qua gevoel niet. Nu, we zien er ook bij een pedaal staan. Hoe werkt dat nu? We duwen het pedaal in voor we de eerste noot hebben gespeeld. En dan spelen we die. We spelen de eerste noot van de derde maat en we heffen onze voet op en halen de pedaal terug naar beneden. Zoals jullie hebben gezien, heb ik mijn hand verplaatst op maat 7. Dus we komen vanaf maat 6, kijk, staat ze daar nog. En op maat 7 verplaats ik naar deze positie. Namelijk de duim komt op de fa en de vijfde vinger komt op de re. En voor de volgende maat blijft de afstand tussen de duim en de pink dezelfde, maar verplaatsen we naar la en fa. Dus dan krijg je eigenlijk dit. Maat 6. Maat 7, maat 8, in maat 9 blijft de pink staan, maar gaat de duim naar de sol. En goed nieuws, dan staat de derde en de vierde vinger meteen klaar voor maat 10. Op maat 11 gaat de sol terug naar de la. En dan gebeurt er iets bijzonders. Maat 12 gaat onze lammo gespeeld worden met de tweede vinger. Kijk wat hier goed gebeurt. Mijn tweede vinger die springt als het ware over mijn duim. En die doet dit. En dan staat onze vijfde vinger meteen klaar om de mi te spelen. Het goede nieuws is dat de linkerhand steeds blijft staan op de do. Dus dan krijg je vanaf maat 7 deze passage.
sprong voor de linkerhand en voor de rechterhand. Dat is op maat 15, kijk maar. Mijn duim die nu op de doos staat, gaat naar boven en de vijfde vinger, onze pink, die komt op die doos te staan. Veel plezier.